Democratisch. Ja, dat was het wel. En dat mag ook wel, als je je ongerust maakt, juist over de democratie. Ik weet nog goed hoe het allemaal begon. Het was 30 april van het vorig jaar. Nederland had een vrije dag. Ergens in Amsterdam waren we met z'n elfen bijeen. Visser en Beer en Guiters. Vrienden en vrienden van die vrienden. In een feestelijke stemming waren we niet. Hoewel die dag daarvoor is aangewezen. We waren integendeel nogal somber. We waren ongerust. Over de politieke situatie in ons land. Over de verwarring en de ondoorzichtigheid. Over de tanende invloed van de kiezers. Over de ontoereikendheid van de verouderde politieke spelregels. Over de onbewegelijkheid en de verstarring van het partijenstelsel. Over altijd maar weer hetzelfde gezuur en hetzelfde geharrewar in regering en Tweede Kamer. We wilden er zo graag wat aan doen, maar we wisten niet hoe. Sigrid? Ja, gaat het. Toch hebben we iets gedaan. We hebben meer mensen om ons heen verzameld. En niet alleen uit Amsterdam, maar uit alle windstreken van ons land. En op een dag waren we met 37. En die 37 hebben zich met een appel gericht tot de vele Nederlanders die net als wij ongerust waren. Een appel met een plan. Een plan voor een nieuwe, vitale democratie. We hebben daar veel reacties op gekregen. Heel veel. Zoveel dat we besloten een nieuwe politieke partij op te richten. Allang niet meer met 11 en niet meer met 37, maar met honderden en honderden. Kijk hier aan. Mijn naam is Van Mierlo, ik kom voor de politieke zendtijd van D66. Ah, meneer Bedevan, ik kom de VBS1, zullen we begeleiden voor? Ja. Ja, D66 hebben we opgericht. Democraten 66. Vraag niet hoe en met welke zorgen en hoe vlug het moest, omdat er weer een kabinet struikelde en de verkiezingen vervroegd werden. En hoe we eindeloos hebben vergaderd. En hoe we een volledig politiek programma hebben opgesteld. En een congres hebben gehouden en kandidaten hebben gekozen. En ons hebben laten inschrijven in alle 18 kieskringen. En hoe we alle vurig bleven geloven in ons plan. Tja, ons plan. Ons plan voor een nieuw kiesstelsel. Ons plan voor vernieuwing en verjonging. Voor doorbreking van het oude vastgeroeste partijpatroon. Ik moet proberen het goed te vertellen.